Een soort oud-werknemers en andere belangstellenden kwamen naar de Iependij van de Preensfabriek in Dokkum. Een dij die de skiernis werd een beetje te leven bracht. Wij zijn in 2022 weer teruggekomen en toen vonden ze het eigenlijk wel heel leuk omdat wij hier ook hebben gezeten, om weer een open dag en ons erbij te betrekken. En ik werd erg enthousiast ervan, omdat ik wel erg veel van de oudheid en ook met de oud-collega's heb gewerkt die hier nou ook vandaag wel aanwezig zijn in grote getalen. Dus heel leuk. Een van die oud-mijwerkers wie Jan Adema, die het 40 en heel jaar bij Preens werken had. Dat was een bijzondere tijd. Een hele mooie tijd. In die zin zal het in opgaande lijn weer. Want je had de collega's om je heen ontslag krijgen. Dan draait de wind toch wel even. Dat is heel bedroevend. Gwan die kun je missen, maar ik dat wonen we graag dat ze blijven. Maar ja, dat in één keer zaten en is me kreeg welke lot dat treft. En zag ik er zelf ook wel werkelijk van. Ja, het soort mij ook gebeuren. Maar ja, op laatste kregen we al die een beurt, maar ik weet dan wel de laatste van die zaken die het voortgaan. Maar ja, wat me leert in de schoon. Een soort aantenkens kwamen binnen op de Iependij. En extra bijzonder weer de bezitter van de vrouw van Pier Preens, de oprichter van de fabriek. Dat is helemaal leuk, ja. Met de kleinkinderen is hij hier en ja, dat je die dan weer even ziet. Ik heb haar zelf nog nooit gezien. Wel, Pier Prins die kwam vroeger weer op onze tekenkamer en dan had hij weer ideeën over zullen we dit nog of zullen we dat nog. En we waren best wel enthousiast om even zijn verhalen aan te horen. En nu ziet ze zijn vrouw. Ja, helemaal leuk. Ja, dat hij ook even interesse weer erin toont. Of misschien ook wel een stukje denkt van, goh, wat zouden ze ervan gemaakt? Benieuwd, nieuwsgierig misschien. Ja, heel leuk. Dit is toch wel voor mijn gevoel de laatste keer. Je leest wel in de kranten, dan valt hij erbij, dan staat hij in de kranten. En ze krijgen wel je wel een beetje de ene wat jij door een keer. En ja, de gezondheid die gaat. Ik sta er een beetje achteruit. No? Ik ben nu 21. Of er nou weer een bijeenkomst aan het dorp, misschien dat zie je niet, weet ik het wat. Maar dat het dan weg zou vallen, waarbij wij vallen ben van het oude personeel. Ja, dat trekt het je wel. Ja, dat is hoor. Maar zo'n duidelijke ideeën, het mooie waarspelen bij. En, ja, je treft van de enthousiaste collega's, prachtig mooi. Dat ken het niet mij. Een dag van je leven. No?